Welcome, this is the energy vibration Lezing for the month of Juli 2020. Ik moet best wel zeggen, bedankt voor de steun. Niet vergeten, als dit is je eerste keer, subscribe, abonneer. En niet vergeten om te delen deze lezing. De derde kwartaal is al op, dus ga eens even kijken wat gaat even in de toekomst komen in de maand van augustus en september. Het is all op, dus dat informatie is daar. Dus dames en heren, we gaan even kijken. Daar is heel veel situatie dat komt op. Vrouwen, oude vrouwen, wees voorzichtig in de eerste week dat je huiswoorden niet ingebroken. Dus oude vrouwen, 60 jaar en ouder, wees voorzichtig dat je huiswoord niet ingebroken. Nou, goed nieuws komt voor, positieve nieuws komt uit in 1 juli. Vanwege doordat het is een nieuw start. Verandering komt op. En dat is best wel goed transition, especially voor mensen tussen de leeftijd van 0 tot en met 35. Transformatie komt best wel op voor jullie. Positive alignment of energies komt echt op voor jullie. En dit is best wel goed. Dus wat zien wij hier is dat de informatie komt uit. En de informatie, de geheim dat was gehouden en de informatie dat uitkomt is best wel goed. Positive informatie. Deze informatie brengt transition. So, dus bring transition. Dus het is over a new start, de opening voor materialistic situatie en materialistic mensen. Een nieuwe start dat de kinderen gaat terug naar school en dit is best wel goed, dus dat is positief. Dus nieuws komt en sommige van jullie gaat even wat over je partner achterkomen. Je partner, je man of je vrouw. Some informatie komt over je partner en je vrouw in de eerste weken. Dus wees voorzichtig. Dan we zien een nieuwe start. Waar ik zie dat sommige van jullie oude dame gaat kiezen om te gaan trouwen. Omdat je wil niet alleen zijn. En ik zie dat mensen gaan samen met je vieren, omdat het is open. Jullie kunnen best wel uit gaan eten en dat soort van dingen. Dus positive alignment of energy. Dan we zien een situatie met een vriend, some geheim van je ex of je ex-partner. Zijn liefde, some geheim, hoor je komt uit en hij of zij gaat in de gevangenis van een diefstal dat was gepleegd. Dus dat hoor je eind van de eerste week ga in. Eind van de eerste week ga in de tweede week krijg je iets te horen. Sommige van jullie krijgen ook berichten van een corporation institutie. Dat daar komt een eind op een deceptive play dat is gespeeld. However, this komt op. Ik kan je zit te vechten met je ex en dat soort van ding. Maar je komt iets achter te weten over je ex en zijn partner, oké? En je wordt verlossen uit een moeilijke situatie. Informatie, geheim, komt uit over je partner, oké? Je man, je vrouw. Maar some informatie komt. Ik zie dat vrienden wordt liefde. Vrienden wordt lovers. However, this come up. Vrienden wordt lovers. Okay? And this is good. Dus een relatie dat was vriendschap komt in liefde relatie. Now, there is some situatie waar geheim komt uit over een tweeling en zijn partner dat is een kreef. Okay? And whatever this informatie dat komt uit, ik zie dat de kreef gaat in de gevangenis vanwege een diefstal. Okay? So, sommige van jullie, there was a diefstal dat is gepleegd of wordt gepleegd. En je komt achter dat je partner was ook een deel daaraan. Watermanmensen, geheim komt uit over een diefstal dat was gecreëerd door een partner of
However, this is, maar je krijgt iets om te horen. Iemand gaat in de gevangenis voor een diefstal. Dat was creëer. En dit is best wel goed. Een blokkades voor jullie waterman mensen. En het eind voor de Leo's. Blokkades en het eind van de Leo's in de derde week. En ik zie een eind aan de einde naar je vijand op de workfloor of in a corporation institution. Dus sommige van jullie have some issues met een vijand op de workfloor of in een groot bedrijf dat je hebt gewerkt. Het komt nou tot een eind. De mensen komen achter de false en deceptiveness. Dus ik zie een situatie als je bent zwanger, misschien moet je in de ziekenhuis vanwege zo'n complicatie. En je moet best wel in de ziekenhuis. Je komt terecht in de ziekenhuis. En het gaat affecten maakmensen, Leo's en waterman. Oké? Maakmensen, Leo's en waterman. Dan zien wij sommige van jullie een eind komt naar corporation institution. Vanwege dat ze hebben gezien some false and deceptive spelletje that was created by a Scorpion and a Pisces. A Scorpion and a Pisces. Scorpion, Pisces en een Leo. Dus some eind komt met een corporation institution voor Scorpion, Pisces en een Leo. Dus ga even je eigen lezen, even bekijken. Dan, ik zie een karmatic situatie komen terug voor de vismensen en de scorpionetje. Ik zie een nieuwe start voor jonge kinderen. Jonge mensen krijgen een nieuwe start. Dat is goed. Voor de Steenbok mensen, whatever your fortune dat was gestolen, het komt best wel terug. Dus dat is goed. Dus heel veel van jullie Steenbok mensen krijgen je fortune dat was gestolen terug. En een eind komt naar je vijand in een corporation institution. Sommige van jullie waterman mensen, scorpionetje en kreef mensen, vismensen, wacht op some informatie. De derde week gaat in de vierde week. Dan zien wij een situatie met jullie Leo zijn echt desperate Leo's en boodschappen mensen zijn desperate. Jullie boodschappen vrouw hebben verdriet over een situatie wat je hebt gedaan om dat te creëren. Zoveel problemen voor heel veel mensen en jullie boodschappen mensen is verdrietig over een situatie en ik zie een eind. Kom in een corporation institution en een eind komt voor some deceptive play that was creëerd. Dus dat affect de boodschappen mensen. Nou, sommige van jullie hebben mee te maken met een derde partij. Dit is een ramvrouw of man of vrouw. Dit komt op als je vrouw. Het was je grootste vijand. En ik zie dat de rechter of deze meisje opgepakt of deze vrouw opgepakt voor zo'n deceptive spelletje wat deze vrouw heeft gedaan. De rechter heeft gezien de leugens en deceptiveness van deze vrouw en de deceptive spelletje. En ik zie dat geluk is hier. Want sommige van jullie, there was a vrouw in a corporation institution that have falsified some documentatie. This is een ram. Het is iemand dat eind maart. This was a co-worker of a collega. This was echt een collega dat have your document falsified was op je computer en dat soort of ding. A huge down moment come up voor deze persoon. En de leugens en deceptiveness. Het is een vrouw dat sommige van jullie hadden gewerkt met en had niet geweten wat deze vrouw was aan het doen. Deze vrouw is een zeer deceptive person. Deze vrouw is van een andere ras of East Europa of so, West Europa, vrouw, whoever, how this opkomen. But this person was zeer deceptive. En ik zie dat a government institute corporation heeft gezien de deceptiveness dat deze vrouw heeft gecreëerd. Vanwege doordat die komt achter de leugens en deceptiveness.
Dan we zien hier de energie in de vierde week van de liefde. De liefde komt tot een eind voor sommige van jullie boodschappen mensen, omdat je komt achter de waarheid. Whatever dat is, het geblokkeerd jullie steenbok flow van abundantie, het wordt opgeheven in deze week en dit is best wel goed. De waarheid komt uit over een constellator of een advisor, een accountant, een financial advisor of zo. Maar dit is iemand in een opgeleide positie. De waarheid komt uit over deze persoon en het moment komt op voor deze persoon. En ik zie whatever it is hier. De blokkades worden opgeheven voor heel veel van jullie. En je krijgt best wel onverwacht verrassing. Oké, en dat is best wel goed, omdat het moment beëindigt de maand. Oké, dus we gaan even week voor week even kijken. De eerste week, de kreef, de tweeling en de waterman mensen wordt affecteerd in de eerste week. De energie van de eerste week heeft mee te maken met geheim over je relatie met je partner, je huwelijk, geheim. Sommige mensen krijgen een nieuwe start met een ex of een ex-partner, sommige niet. Geheim komt uit. Als je bent in een relatie met een kreef of een tweeling, je krijgt soms informatie dat je was niet van op de hoogte. Geheim komt uit deze mensen, even over deze mensen. Sommige geheim komt uit. Nou, ik zie movement, positive movement. Ik zie mensen zitten balance out issues en situatie in de tweede week. Tweede week heeft mee te maken met de layers, de vis en de maag. De layers, de vis en de maag. En deze situatie is over vooruit gaan. Oké, dus het is zoiets als jullie kies vooruit te gaan in je leven op een andere richting of dat soort of ding. Of je kiest gewoon om vooruit in een positieve manier, een positive direction op te gaan in je leven. However that come out for jullie. Het is over movement, misschien relocatie en dat soort of ding. Dus daar, vanaf daar. Ja, het is gewoon vooruit gaan. In de derde week heeft mee te maken met de waterman mensen, de Leo's en de Scorpion. Voor de waterman mensen, je probeert innerlijke kracht te vinden. Maar voor de Leo's een eind komt op een issue in de derde week. Dus de derde week heeft de energie van de star, waar de overkomen van obstakels voor jullie waterman mensen. Maar voor de Leo's, daar komt een einde naar een issue met een corporate institutie op de workfloor, dat soort van situatie. Dan als we gaan verder, we zien de energie van in de vierde week, waar mensen gaat in je innerlijk, je gaat even gaan denken, wat is een betere manier om even to create financial stability. Dus het is een week waar iedereen gaat even denken, wat is de nieuwe weg, wat is mijn nieuwe pad dat ik moet gaan bewandelen, hoe werkt dit en hoe kan ik dit aanpakken. Oké, dat is dat soort van situatie. De eind komt to some deceptiveness. Sommige mensen dat was vastgebonden. Sommige mensen dat obstacles was created in je leven. De waarheid komt uit over iets. En ik zie je wordt verlost van de leugens en deceptiveness. Van some deceptive situatie dat is en was gespeeld. Dus positive alignment of energy, dat je einde de maand van juli weet, whatever, dat hou je vast, verslaven, een negatieve situatie, dat hou je vast, je maakt jezelf hier los van en je gaat vooruit in je leven en dat is goed. Dames en heren, deze maand is over je bouw, je financial stability,
However, het speelt voor jou is dat je zit gewoon je financial stability om te bouwen. En dit is in een zeer positieve manier. Je denkt alleen over financial stability. En it is the energy of the rod from fortune. Dus neem de energies. Je hebt 5 weken om dit onder controle te krijgen. Geniet daarvan. En ik ga het even zeggen. Namaste. Tot volgende week. Deel deze video.